Het grootste gelijk van een vrouw had handlangers. Het oudste gelijk ken alleen een voorbijgangers. Het grootste gelijk van een vrouw zat gouders met een voet op tafel. Het oudste gelijk liet alles samen van haar oogliedje. Wie verlezen rivieren, hing je klokken om morgen en toren. Het gelijk van de tijd er wist van. Wie binnen op een vromreis, het verhaal is roen. Vind je dat ook? Tjeerd Brunja groeide op in Damwoord en Kolm, maar hij viel hem goed thuis in Amsterdam. Het laatste jaar had er wel zijn uiterlijk onpast. Ja, ik ga in Grenzen studeren en daar ben ik mijn eerste schreden zet op het literaire paard. En de dichters daar, de dichters uit Epibreren, Bart van Droog en Tjitse Hofman en Daniel D. letterlijk. En die hingen al hier de kop keelskeert en zwart kleren aan, kistjes aan. Dat wie het ziet. Dat weer de tijd. En optreden bliksem. En ja, ik dacht denk ik weer keel, dus ik maai het roos. Hij had wel heel petit keel. Dus ik hier de tondeuzen erin zet. En het wie ik wel heel noffelijk, maar nou groeit het weer. De bovenste verdieping van zijn appartement is Brunja zijn schroopplak. Als dichter des vaderlands, mij nou te zet met actuele verzen voor een groot publiek. Ik vind het absoluut een eer. En een verantwoordelijkheid, ja. Lijkt het een druk? Absoluut, want alle dichters die zeggen naar mij naar mijn gedichten. En gedichten die schroos bij de actualiteit, die moest vaak vlug schroeven. En dat is altijd dat is de ene keer dat het meer slagen als de andere keer. Het is net hetzelfde als een vers dat heel lang onzitten kist. Of dat het naar Rome komen kist en heel lang. En dat het op een gegeven moment helemaal perfect is. Dus dat is oors. Dat is actueel werk, is ook gelegenheidswerk. Maar dus dat viel ik wel, ja, die hitte adem of die kritische blik van mijn collega's. En dat is alleen maar goed, die kritische blik heb ik zelfs ook. Als dichter des vaderlands wil Brunja onder andere dichtje over diversiteit en de wrakseling van de politiek met de klimaatverandering.